Welkom bij RTV Scheldemond. In mijn eentje op pad. Aflevering Dierenkliniek IJsendijke. Goedemorgen. Goedemorgen. Mijn naam is Jan Rubbens van RTV Scheldemond. Hey, goeiedag, Nadia. Goeiedag. Hoe zegt u? Nadia. Nadia, ik heb een afspraak met Mark van der Vijver. Prima. En ik wil graag op een paardenroute onderzoek en noem maar op. Zeker. We hebben een afspraak. Prima. Ik zal gelijk even kijken voor u of dat goed Oké. is. Dankjewel. Hey Jan, goedemorgen. Goedemorgen Mark. Welkom. Mark van der Vijver van Ja. Dierenkliniek IJsendijke. Zeg, we hebben een verzoek van in mijn eentje op pad. Ik zou graag achter jou aan willen rijden op zo'n ronde. Dat je als dierenarts paarden behandelt en zo. Prima. Gaat dat lukken? Ah, dat gaan we doen, is goed. Goed? Nou, Rij maar achter me aan. ik rij met in mijn eentje op pad achter jou aan. Oké. Goed? Afgesproken. Tot Dan zijn we weg, Ja, hè? goed zo. Oké. Nou Mark, we zijn nou achter jou aangereden en nogal wat bochtjes gemaakt, draaibruggen heb ik gezien. Maar waar zijn we precies beland? We zijn beland bij de familie Lensen in Sluis. En de patiënt is Johnny. Johnny die was kreupel, een maand geleden ongeveer. Johnny is een paard. Is een paard. Ja. En die is toen behandeld en die heeft ook rust gekregen. Ja. En normaal hadden we verwacht dat het allemaal goed zou zijn, maar het is nog niet goed. Dus we gaan weer verder kijken. Oké, dus het is een tweede behandeling van paard Johnny. Ja. Oké, gaan we eraan beginnen. Prima. Doe. Uit de niets van 0 op 100 ging die bokken. En waarom? Dus ik test nu of hij apart geluid heeft, maar ook of hij pijn heeft. Ja, dan graag stappen Francis. Ja. Rechtuit. Ik zou zeggen tot aan die muur. En dan weer terug. Nou Mark, Johnny heeft net gestapt en in draf gelopen. Wat heb je gezien? Ik heb gezien dat hij achteraan onregelmatig is. Dus nu gaan we verder onderzoeken met buigproef welk been precies het gevoeligst is. Dus dat gaan we nu doen. Oké. Zo Mark, Francis en jij die hebben net de lode jas aangedaan, dat is tegen de röntgenstraling. En wat ga je nu doen? Nu gaan we het been van binnen bekijken. We hebben gezien dat er een probleem is. We hebben al alles gedaan wat je kan doen met de handen en met de zintuigen en met het hamer en met de buigproeven. Maar nu willen we graag weten hoe ziet het er van binnen uit. En ja, er is maar één manier voor, dat is een röntgenfoto. Oké, dat ga je nu doen. Dus dan moet ik eventjes een stapje terug doen. Ja, Met de röntgen. je moet afstand nemen voor de veiligheid, dat klopt. Ja. Oké, dankjewel. Echt de lode jas, hè? Nou, Weegt als lood. Zo Mark, het paard is een beetje onrustig. Wat ga je nu doen? hij is bang van de röntgentoestel. Dus ik ga hem een roesje geven dat hij een beetje suffen hoort, zeg maar. En dat hij, het eigenlijk, dat hij niet meer zo schrikt. Oké, prima. Je hebt nou net via de anus inwendig onderzocht, het bekken. En wat is de conclusie? De heupen zijn goed, maar het SI-gewricht en vooral links doet pijn. Dus het zou kunnen zijn dat daar de oorzaak zit van het verkeerd lopen. En kan er iets aan gedaan worden? Ja, daar ga ik hem voor behandelen. Ja. Oké, Ja, injecties en, dan, en ook een nabehandeling. Ja. prima. Succes. Dank je. Het zou kunnen dat hij na een moment zo'n pijnschut heeft. Over een maand kom je hier weer terug. Dan gaan we nu afscheid nemen van Francis en Johnny.
Francis, hartelijk dank Ja, voor jouw graag gedaan. bijdrage. Ja. En wij rijden naar de volgende en de volgende wordt? In Nieuwvliet, Big Ben. Oké, Big Ben. Dan gaan we dat in mijn eentje op pad naar Nieuwvliet. We zijn nu aangeland in Nieuwvliet. Waar zijn we precies, Mark? We zijn op Manege Hippodor in Nieuwvliet. Hippodor. En het paard heet? Big Ben. Big Ben. En Officieel heet hij Nuage de Boissy. Maar zijn roepnaam is Big Ben, dus daar werken we altijd mee met die naam. ja, hij is groot hè, de Big Ben. Wat is zijn hoogte? 1,78 dacht ik van Desiree. 1,75 zei Desiree hè? Die is groot genoeg, ja. Oké, er was een letsel bij het rechter achterbeen, begreep ik. Ja, dus vorig jaar hadden we een blessure en die is toen, die hebben we onderzocht, die hebben we bekeken. Die is ook naar de specialist door geweest. Die heeft daar behandeld en dat is goed verlopen. Dus daarna heeft hij prima gewerkt, maar afgelopen zondag was hij in één keer weer onregelmatig. Dus vandaag is het moment om opnieuw te onderzoeken. Dus we zijn begonnen met het stapwerk, het drafwerk en dan de cirkel. Dus dan kon je eigenlijk zien dat de rechterachterbeen toch weer niet zo lekker meeging. Toen hebben we de buigproef gedaan. Daar bleek uit dat er verschil was met de buigproef. Dus eigenlijk hadden we dan hetzelfde beeld van vorig jaar. Maar om het zeker te weten hebben we de echo gemaakt. En op echobeelden zien we ook weer terug letsels die in de lijn zijn van de letsels van vorig jaar. Dus wat ik nu ga doen is die beelden, die zijn opgeslagen. En ik ga die doormailen naar de specialist, zodat hij ook nog eens even zijn visie erover kan geven. Ja, en dat echobeeld was dan eerst scheren, krabben, gel erop en dan met de sonde, zonder dat er lucht tussen zat, heb je gemeten. Ja, want het echo werkt met geluid, ultrageluid eigenlijk, dus je hoort het niet zelf. Maar die geluidsgolven die gaan het been in en die komen weer terug. Bot wordt wit op echo, water wordt zwart en een pees is eigenlijk grijs, dus ertussenin. Ja. Dus op die manier kan je de pezen goed beoordelen. Mark, hoe zie je de toekomst op korte termijn voor dit paard? Ja, op korte termijn wordt het weer eventjes revalideren. Ja. Goed, op lange termijn is even te zien hoe het zich zal ontwikkelen, deze blessure. We hopen natuurlijk dat hij vlot weer beter is en dat hij weer lekker kan werken, maar ja, dat moet de toekomst uitwijzen. Nou, dankjewel. Van harte beterschap, Big Ben. Dankjewel. Ja. Ja. Dokter Bernard is het. Bernard Boussouwe, ja. Mark, hartelijk dank voor deze leerzame dag. Echt waar, het was fantastisch. Leuk dat je erbij was, Jan. Ja, mijn boerenhart ging weer helemaal lopen, jongen. Dankjewel. Oké. En namens de kijkers, zoals al, hartelijk dank. Nou, graag gedaan. En tot de volgende, wie Tot weet ziens. het. Oké, tot ziens hè. Dag. Doei.